Ik heb zelf op een vrachtwagen gereden. Mijn vader is 40 jaar chauffeur geweest. Ik heb altijd in de horeca gewerkt. Het ene trekt, het andere trekt. En het is maar één combinatie. En dat is een chauffeurscafé beginnen. Nou, wat wil je nog meer? Een beetje eten, vrachtwagens voor de deur. Ja, dat trekt mij niet al. Ja, dat trekt een chauffeurs. Normale mensen. Mensen moeten allemaal hard werken. Zeuren niet zo. En je kunt iets doen voor ze. Hebben jullie niks? Wat kost die? Ja, die kost die komen eraan. Kost die komen eraan? Rustig. Dan moet ik maar even ook niet. Oh, lekker geslapen jongen. Of tekort. Of tekort. Wil je nou? Nou, dan gaan we weg. In eerste instantie keek ik daar ontzettend negatief tegenaan, want ik had zoiets van chauffeurs, grote mond, ja, heel anders dan wat ik eigenlijk gewend was. Maar ja, Twan heeft er toch de knoop doorgehakt, uiteraard met mijn toestemming, want je moet er samen voor de volle 100% achter staan. En we hebben dat gedaan en tot op de dag van vandaag heb ik er nog nooit geen spijt van gehad. Want ik voel me als een vis in het water hier. Wij zijn te veel uren open. Hier kun je absoluut niet zonder personeel. In het begin heb ik het er best wel moeilijk mee gehad, want ja, je weet eigenlijk niet goed hoe dat allemaal moet, maar het wijst zich allemaal vanzelf en ja, ik ben er eigenlijk wel heel blij mee. Ja, je voelt je hartstikke lekker en als je dan weet dat het toch een beetje druk is, dat het over een paar jaar misschien wel afgelopen is, dat we wel weer met z'n tweeën zouden moeten werken. Nou, dat beangstigt me best wel behoorlijk. Ik hoop niet dat het nodig is, maar ja, je weet het nooit. En je moet natuurlijk ook heel positief blijven denken. Maar dat neemt niet weg dat je er soms toch wel eens 's nachts wakker van ligt.
in Nijmegen en dan moet ik gaan laden in Wel, dus ik leg in de route. En dan ga je koffie drinken. Ja hoor, het is hier altijd goed, altijd gezellig. Ja, ik zag net uw collega, die zat hier netjes en een kopje koffie werd geserveerd, het eten werd hier geserveerd en u hoeft niet te lopen. Nee hoor, ik ga niet in een zelfbedieningsrestaurant. Nee, absoluut niet. Maar denk je nou met die A773, als die nou komt van, nou zeg je, ja, ik rijd er nou wel voor om, maar stel dat u, ik weet niet of uw eigen rijder of Gewoon mijn baas. u werkt bij een baas. Dan zegt nou uw baas van, nou ik zou het toch wel willen. Je rijdt maar stevige kilometers door en laat het maar zitten. Want die snelweg is hier niks gebouwd. Ja, dat is waar, maar ja, koffie drinken moet je toch. En dat doe je aan de snelweg niet. Ik rijd gewoon voor om. Ja, dan wel. Dan wel. Als ik echt eten moet of dan rijd ik ervoor om als nou, desnoods. Dan maakt Nee. een half uur ook niet meer uit. Tussen 5 en 8. Dan is het vaak wel de meeste tijd dat de mensen moeten eten. En er zijn chauffeurs die stoppen, die door moeten rijden. Er zijn chauffeurs die blijven hier staan. En ja, hier kunnen ze de auto parkeren. Op de parkeerplaats kunnen 35 auto's staan. Draaien achterop. Op het moment dat de eerste rij vol is, kunnen ze in de tweede rij aansluiten. En als dat vol is, dan kunnen ze de auto altijd nog op de straat parkeren. Het loopt goed. Het is minder geworden. En dat komt omdat die nieuwe snelweg uiteraard bijna klaar is. Kijk eens in Amerika. Daar hebben we grote truckstops. Daar wordt naartoe gereden, daar wordt getankt, daar wordt eventueel een band verwisseld, daar wordt eventueel gewassen. Daar eet en drinkt de chauffeur zijn hapje en zijn drankje. En dan is het weer verder. En daar gaat het ook hier naartoe. En we kunnen wel eens zeggen, ja dat willen we niet. Maar we kunnen er niet meer omheen. De economie staat voort, de snelheid gaat ook voort. Ik kan niks niet meer tellen. En ik zeg, die stonden de hele dag stond het hier met vrachtwagens. Uit Zuid-Limburg en boven uit Groningen. Van alle kanten kwamen ze hier naartoe. Want soms moesten ze doorrijden en dan stond het helemaal tot een heel stuk verderop. Stonden ze hier langs de kant. Ik heb heel leuke herinneringen eraan. Ik heb hier altijd met veel plezier en liefde heb ik hier het bedrijf gerund. Echt waar. Echt. Je zit ook in de buurt zoals dat is. Dat is geen allemaal handwerk, omdat je toch niet ziet, het is wel vaak werken.
Ik kom hier al jaren, dus als ik het enigszins ga redden, dan rijd ik hier langs. Dus als ik hier op de route zit, ik kom hier altijd langs. En ik denk als de nieuwe weg ligt, dat ik hier ook wel langs wil rijden. Dus. Wij komen hier al jarenlang, van vroeger uiteindelijk, dus ja. En als het goed is en het is gezellig, ja, dan kom je gewoon terug, hè. Dat vind ik nou het gezelligste. Van dit soort, dan ga ik even eten, een beetje ouwe hoeren en dan ga ik weer. Want ik ben nog niet uitgewerkt, dus... De jongens die zeiden, wij blijven komen, doe het maar niet weg, wij blijven toch komen, hè. Maar ja, dat was niet, hè. Als de wegen aangelegd wordt, dan maken ze daar gebruik van. Ja, is toch? En dat willen die bazen dan zelf ook niet hebben. Die zeggen ook, iedere kilometer die jullie omrijden, dat kost mijn geld, hè. Als wij toeristisch denken, dan zeggen we gaan van die autobaan af. Wij willen lekker gezellig, qua een stukje natuur genieten. En dan ga je naar zo'n ding wat van de weg af ligt. Maar het is toch niet meer denkbeeldig met het zware verkeer vandaan, dat je nog dan de oudere wegen opzoekt om daar je kop koffie te gaan drinken. Het tijdverlies die je hebt, denk eens na, wat kost een kopje koffie? Wat denk je van, niet alleen een chauffeur, die praten we tegenwoordig al over zo'n 50, 60 gulden per uur. Wat dat kost per minuut als zo'n auto stilstaat. Nou, de toekomst, nou ja, we gaan gewoon door, of niet? Ja, natuurlijk. Vechten Wij er blijven gewoon voor. bestaan. Blijven staan. Ja. Ons niet kapot. Dat is Wij een mooie zijn niet uitspraak. kapot te krijgen. Ik hoop het ook niet, maar het is mooi. Wat een geweld, hè? Zoiets. Kijk, ik heb zelf op een vrachtwagen gereden. Mijn vader is 40 jaar chauffeur geweest. Ik heb altijd in de horeca gewerkt. Het ene trekt, het ander trekt. En het is maar één combinatie. En dat is een chauffeurscafé beginnen.